Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Psalm 116 vers 9. Ik zal wandelen voor het aangezicht des Heren in de landen der levenden. En het leerwoord komt uit Romeinen 6 vers 11. Zo moet het ook voor u vaststaan, dat gij wel dood zijt voor de zonde, maar levend voor God in Christus Jezus. Een gezegende dag toegewenst.